Zsolt Szabó neemt afscheid. De Nederlandse regering is gevallen gisteren en dat heeft tot gevolg gehad dat de PVV-bewindslieden allemaal per direct zijn opgestapt. En dat geldt dus ook voor de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Momenteel is de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Judith Uitermark, verantwoordelijk. En wordt er ook gekeken dat de werkzaamheden van Szabó worden overgenomen door de hoogste ambtenaar binnen het ministerie van Koninkrijksrelaties. Hij laat op Facebook weten dat hij deze klus graag had afgemaakt en dat hij teleurgesteld is, maar tegelijkertijd ook trots dat er een fundament ligt waar mijn opvolger op kan voortbouwen. Hij zegt dat zijn aanpak altijd was gericht op een betere toekomst voor de inwoners van het Caribisch deel van ons koninkrijk. Szabó was 11 maanden staatssecretaris. En terwijl er in Nederland een kabinet gevallen is, krijgen wij aanstaande maandag om 1 uur de nieuwe kabinet. De officiële beëdiging van het kabinet Pisas 3 vindt dan plaats. En dan heeft Curaçao een volledig kabinet. Tenminste, alle kandidaat-ministers zijn door de screening gekomen. Zo is gisteren bekendgemaakt. Maandag dus de officiële.